Wirin Adjoja, deskundige op het gebied van de Suralco-deal van de regering, die heeft er vandaag een presentatie gehouden. En dat wel in Stichting De Olifant. Hij is erop ingegaan, de 8 verschillende overeenkomsten die er zijn. En dat dit toch wel negatief uitvalt voor Suriname. Aan het eind van de presentatie van de heer Adjoja hadden we een vraaggesprek met hem. En vroegen hem waarom de deal toch wel slecht uitvalt voor Suriname. En mochten wij hiermee doorgaan, wat dat on de long run zal betekenen. Deepak Bansi legde het volgende interview vast. De nadruk is op het feit dat die onderhandelingen, de resulterende onderhandelingen van de regering met Suralco, dat die heel slecht zijn voor Suriname. De uitkomst, wat er nu op tafel ligt, wat nog door de DNA goedgekeurd zou moeten worden, is zodanig slecht dat je niet kan zeggen dat accepteren we. En dat is dus ook, denk ik, de rol die DNA-assemblee nu gaat moeten vervullen. Om niet te accepteren dat het Surinaamse volk iets krijgt wat ze niet verdient. En kunt u puntgewijs opnoemen waarom u het slecht noemt? Nou, het wordt een lange lijst van punten, maar de belangrijkste kan ik misschien even aan toelichten. In de eerste plaats is het zo dat die dam, Afobaka, en ook alles eromheen natuurlijk, dat in 1958 heeft Suralco aan Suriname toegezegd de garantie gegeven dat die dam en alles eromheen in goede staat aan Suriname zal worden overgedragen aan het einde van de overeenkomst. Die garantie had Suriname. Nu valt die garantie weg. Dus als er een probleem is of iets met die dam, dan zijn wij verantwoordelijk als Suriname ervoor. We kunnen niet meer teruggaan en als het ware claimen dat zij het fout hebben gedaan. Nee, wij nemen dat over. Als het ware heb je garantie gehad. En nu zeg je nee, ik hoef geen garantie meer. Ik neem die dam gewoon zo over. Dus je hebt enorme risico's. Een ander ding is dat in die overeenkomsten die de regering wil aangaan, staat dat Suriname nu aan Suralco stroom gaat leveren tegen een heel abnormaal lage prijs. Waardoor dus wij Suralco gaan subsidiëren qua stroom. Elke ander bedrijf in Suriname betaalt de volle pond, maar zij niet. Dus dat zijn twee van de belangrijke dingen. En zo kan je nog doorgaan. Vrij technische dingen, wijze van arbitrage. Nederlands recht is van toepassing. Niet Surinaams recht, maar Nederlands recht. Niet eens Amerikaans recht, het is Amerikaans recht, maar waarom Nederlands recht? Wat van toepassing is. Alle verplichtingen van Suralco worden door Suriname overgenomen. We hebben weinig te zeggen over de milieuopruiming. Dus al dit soort dingen. Je kan zeggen er is niet één goed punt in die overeenkomst. Alle punten zijn slecht. Maar waarom heeft dan de regering deze houding als het slecht uitvalt voor Suriname? Dat is een vraag die ik denk iedereen zich stelt in Suriname. Zelfs het parlement stelt die vraag van de regering. Hoe kan je met zoiets komen? Ik stel die vraag mij als burger en het parlement stelt die vraag. En ik denk dat iedereen, misschien behalve de regering, zich die vraag stelt. Maar is er ooit waarschijnlijk zo'n danige deal toen Suralco hier moest opereren? Was de deal dusdanig, contractueel, dat men nu zaken daarom niet makkelijk kan doorbreken, als ik het zo mag zeggen? Nee, de enige deal die er is de Brokopondo-overeenkomst. En die Brokopondo-overeenkomst geeft Suriname geweldige rechten, een geweldige positie. En die positie geef je op. Dat is het rare. Waarom doe je dat? Nou, waarom ga je, terwijl Suralco weggaat uit je land en jij het recht hebt om te claimen van hey, Suralco, je gaat weg, maar compenseer me en doe dit en doe dat. Dan ga je in plaats van dat je dat doet, ga je juist jouw historisch gekregen rechten opgeven. Dat is ongelooflijk, maar het is wel zo. Dat staat wel in die documenten en iedereen ziet dat, iedereen weet dat. En waarom, dat weten we niet, maar in ieder geval wat vaststaat is dat het niet door moet gaan. En als het doorgaat, wat zal dat on the long run betekenen? Op de long run zal het betekenen dat Suriname enorme schade gaat lijden. We hebben uitgerekend dat ongeveer $400 miljoen gaat kosten, het land. En dat is alleen maar nog de schade die we hebben kunnen kwantificeren, hebben kunnen berekenen.
risico's die er eventueel zijn, die er zijn, dat weten we niet. Maar dat kan in de honderden, duizenden, miljarden lopen. Dat weten we niet. Daarom is het ook een risico. Maar in ieder geval is het 400 miljoen wat het ons gaat kosten. Welke rol is er dan in deze weggelegd voor het parlement? Kijk, voordat de regering die overeenkomst definitief kan maken, dan moet het parlement toestemming geven. Dit is een machtigingswet. De regering kan het niet op eigen gezag doen. Ze moeten die toestemming hebben. En om die toestemming te krijgen, dus om die machtiging te krijgen, dan moet het parlement dus goedkeuren wat de regering heeft behaald als resultaat. Dus de rol van het parlement, van DNA, is om die toestemming niet te geven, althans aan de regering te zeggen, we geven je alleen de toestemming als je dit en dit en dit wijzigt in die overeenkomst. Dan pas krijg je het. Dus met amendementen aangeven hoe het anders kan, hoe het beter kan. Dat is de rol van DNA nu. Maar ziet u het met deze coalitie gebeuren? Ik denk het wel. Ik denk niet dat we moeten. Dit is geen politiek ding of zo. Het is geen oppositie-coalitie ding. Dit is iets in het belang van Suriname. En ik ga ervan uit dat alle assembleeleden in het belang van Suriname hun stemmen gaan uitbrengen. En niet gaan kijken en niet op instructie van iemand of een partij gaan handelen, maar kijken naar hun eigen geweten van wat is voor Suriname belangrijk en als ik hiervoor stem, wat zijn de consequenties voor Suriname en wil ik dat op mijn geweten hebben. Dus ik denk dat moet het niet als een politiek ding zien, het is een nationaal belang en zo moet men dat in DNA ook gaan benaderen. Ziet u dat grote delen van die gemeenschap zich hiermee bezighoudt? Of houden zij zich nog te veel bezig met hun alledaagse problemen? Ik denk dat die alledaagse problemen belangrijker zijn natuurlijk voor de gemiddelde burger. Kijk, dit is ook een heel technisch ding, hè? Het is heel complex. Je hebt toch wel een bepaalde background in het onderwerp nodig, ervaring, om het goed te kunnen begrijpen. Dus je kan niet van de gemiddelde burger verwachten dat hij die overeenkomsten zou lezen en dan zeggen, oh nee, dit kan niet. Nee, hij gaat er heel weinig van kunnen begrijpen, omdat het heel complex is. De taal is ook complex. Dus je kan het niet van de burger verwachten, maar je kan het wel verwachten van de DNA-leden. Die hebben toch een bepaalde bagage. En deskundigen en mensen die hun kunnen adviseren hierover. En dat is ook de rol die wij dus vandaag hebben gedaan om aan te geven aan de DNA-leden met name. Van kijk, dit gaat het betekenen als u hiervoor gaat stemmen. De rol van DNA-lid is om de wil en het belang van het volk, van de burgers te behartigen. Daarom zijn ze daar ook. Dus we gaan ervan uit dat ze dat wel gaan doen. Wordt er hiermee politiek gevoerd omwille van politiekvoering? Nee, wat ik u net zei, als er politiek wordt gevoerd, dat weet ik niet. Ik hoop het niet. Ik hoop niet dat men dit ziet, dat men Afro-Bakar als een soort politieke issue ziet van we moeten Afro-Bakar hebben en dan zijn we geweldig. Nee, ik denk het niet. Het is in het belang van Suriname. Het krijgen van Afro-Bakar is niet in het belang van een partij. Het is het belang van heel Suriname. Dus iedereen wil dat. Iedereen wil dat. Dat is zonder meer. Niemand gaat zeggen nee, we willen Afro-Bakar niet. Maar we willen het wel in een goede staat en we willen het wel op een manier waarbij we niet andere dingen verliezen. Je kan niet in één hand iets krijgen en met de andere hand geef je 400 miljoen weg.